Ja, dat kind echt, want ik dit draai me right set. Weet je, zo van iets in het nu, als ik toek een rhyme set. Jij wist hoe dat ik dat toch, uit de boek die ik heel zet. Op mij mijn kop en tink, op ik dat sting, op een mooie ding, denk. Als ik maar een denk, voor denk, in een denk, in een safe, voor denk. Naar je vader ben ik, dat ik zelf verleng. En ik dan me rond voor mij, is kat als het land, dus ik ga het al je shoot. Op zo'n van binnen, dit komt dan beloven met die dingen die ik ga jongen. Meestal steeds dat nog steeds nog zingen, omdat het niet nog die dingen met mij. Ik heb verlengen met de dingen die bij mij begonnen dan hard sissen. Maar je consciousness, collective consciousness, bringing it up. So we fighting this up. Feel the red boots on the back fight when I'm just having it all time. Speaking out my mind, yeah, you know how we prove it. You know how we like it. It's stealing something up and I feel so not with it. When I'm having fights with it, everything is come alive. And getting out of my mind. Saying dit wakker, dan komt het wakker. Dat is dan het onderwerp van deze rap die ik hier deel zet met de rings en rammelhaai. Die komt als een vessel op onder rij is dat net op. Want misschien in de tube hebben steeds het gewoon wat me dat dan had bedoeld. Want je wist toch dat ik dit dan heb verlengd. Maar voor het hele brengen maar een fan of dingen die ik zei zonder echt tijd tegen. Omdat ik gewoon zit te flowen in de dingen die ik zei. Ze voor mij brengen naar de dingen die komen op de vibes. Everything is so fine. So ik denk wel ik het zei zijn en jaar in doos en dit broeken en de jaren vast. Yes, in doos, yes. Ja. Hij is heel happy. Heel erg happy. Dit is weer vet. Selecting is gonna bring you some rhythm track. So listen to the beats. He also produces, so he's gonna squeeze one or two of his own. Hope you love the vibes. Yeah, positive. Seeing something new every day is coming up with the vibes and then bringing the stuff. Yeah, you can feel how we're feeling alive. Coming out just to one side, seeing it with wide open eyes. So we get through the lines, seeing how we can see like a meal in the air. So we can open up and speak out the breath that we're taking all over time. This is up something out of my mind, playing out of the all blind, so I can see how I can grow within. Saying something frequently, yeah, saying it to see how I can be with just squeezy things to the pipe with it. Feels a little bit strange to pipe. Same things on it, but I'm just keeping it right with everything outside. I'm feeling so fine when I'm just saying and speaking out my rhymes. So you can see how it goes as we persuade, coming up to something new. You ever say zo hoe we dat willen, hoe we mij maar hoort. Dit is kinderen opkloppen naar je buurt. Je wisten hoe dat gaat als we bij me komen steen. En je me heen en geen, hoe we dit dan hebben besteed. Dit is meer dan just een afduwt, maar dingen die we mij maar hoort. Zetten in een freestyle achter me koord. Hoe dat lekker komt als het mag, want de tijd komt, de bom is los, dus ik drop het los. Mijn koor, hebben dit niet, de hoorn, mijn koor. Binnen we het, wij zien allemaal je bestaan. Je wist dan hoe het gaat als ik het beter wit. Als ik het beter spit, als ik het beter wist. En hoe ik dit niet zijn, maar youth, hard dingen mij maken. Om te zezen en te brengen naar de plakken waar ik shop. En naar de wind op een freestyle, dingen die ik zet. En meesten vinden het best vet, maar dat is vet. Want ik dingen dan deel zet. Puur voor de muziek en de vibes die ik hier jam. Ja, wist hoe ik dat dan deel zet. Als ik op de plakkerij met instrumentale dingen die mijn holen jam. Hoe dat dan get ya back in the day. I used to be a short kid, now I'm a long guy. So I'm practicing all day to see how I see the outline of the vibes when I'm bringing in. I just like to sing, speaking in two languages enough for me. So I'm just keeping up with this and the vibe up with it. Cause I'm just practicing my mind with the words, saying my mind, just speaking it aloud, y'all. Also far, I'm really liking it. See you later in another block, and see you later. Yeah, on this channel, I guess I can call it the channel. You will find more freestyle rap. I'm gonna focus freestyle rap, vlogging. Instagram, you can follow my paintings, drawings, sketching, sometimes pictures. So, yo, summertime coming up. Y'all having fun?
Super duo. Yo. That be brave, shout and be sing.